als je echt wilt gaan, moet je wel weten wat je doet. Ze waren zo bezorgd om mij, waarom vroeg ik me af? C'est la vie was het antwoord wat vader en moeder me gaf. Dat viel tegen, dus ik had het na een jaar hier wel gehad. En wat ouder en wijzer ging ik weer terug naar af. C'est la vie was het antwoord wat vader